Maar liefst 2 of 3 keer daags gebeurt het dat hier dus agressief binnen zijn medewerkers van woningcorporatie Elkien. Onder receptie, onder telefoon, op social media, maar ook bij de mensen thuis. We hebben meemaken dat medewerkers van ons gewoon gijzelen worden in het geval wij een chattel worden vervangen. En dat een klant uiteindelijk zo poerazend is dat hij een medewerker gewoon in huis de vrijheid eigenlijk ontneemt. Ook de directeur wordt net sparren. Hij is al mooi de deur bedriegen. En daar schrik ik ook wel van waarom. Dat mensen mij net al in termen van Facebook, dus social media, maar ook wel op een zodanige manier het leven naast dat ja, wij snel en maatregelen moeten treffen om te voorkomen dat ik uiteindelijk een keer ergens op de oprit lees. Terwijl ik denk dat dit net de bedoeling om de dag te beginnen. Daarom roept de woningcorporatie de hierders in het hierdersbeleid op om respectvol om te gaan met de medewerkers. En Elkien is streng in de gedragsregels. Dat zijn regels die ik voor uw eigen medewerkers hielden. En dat is een manier waarop we uiteindelijk zeggen van mijn respect voor elkaar en ik mijn ruimte voor emotie, want je mag gerust wel een keer leuk wezen, maar laat het dan alsjeblieft wel op een fatsoenlijke manier gebeuren. En dan kiest me qua echt wel eens een keer de hoed vol skellen. Maar in een deerweesje, dat is nog wat. Bonnema wiet het om de aannemende jermoed, meer thuiswenjende psychiatrische patiënten en de trend dat statushouders geen huisvesting gunt wordt. Vooral in dat laatste geval krijgt de woningcorporatie via de sociale media op de hoed. En met een aantal waskogingen kan het uiteindelijk zo ver gaan dat een klant volhardt in zijn gedrag en us van alles en nog wat daarwees. In het finale geval kunnen zeggen, ja, dan houden we ermee op. Ontromming van de woning is dan een uiterste maatregel.